Nou ja, Macro die had een leuke stunt, een ludieke actie. De eerste die vandaag met een kameel bij een filiaal komt, die maakt de kans op €1000. Aan besteden aan goederen in de winkel natuurlijk. En u dacht, ik heb wel een kameel. Ja, die hebben we. Meerdere zelfs. Dus we zijn vanmorgen maar vroeg uit bed gegaan. En toch is het soms niet vroeg genoeg. Maar in Leeuwarden waren we op tijd. Want u moest de eerste zijn met een kameel? Ja, als klant van de Macro. En als je dan de eerste bent, dan kreeg je die €1000. Ja, en u heeft niet alleen in Leeuwarden gescoord, maar ook in Groningen, begrijp ik. Nee, in Groningen waren we te laat, helaas. Daar stond al een kameel. Terwijl ik dacht dat we in Groningen geen concurrentie hadden. Want in Friesland heb je toch nog wel een paar kameel meer. Maar in Groningen weet ik niemand die een kameel heeft. Dus ik denk, nou, daar hebben we 100% kans om te scoren. En nee, het was Leeuwarden, dus in Groningen stond alleen.